Mijn nieuwe single is getiteld Elise. De liefde van je leven ontmoet in Parijs. We zijn met een team van 6 mensen in een busje gestapt 's morgens. 1 nachtje blijven slapen in Parijs. Daar de videoclip opgenomen. Met de nieuwste techniek camera. Dat is natuurlijk ook heel erg bijzonder. En met een bijzonder mens. Namelijk met Mental Theo. Mental Theo heeft een videoclip gedaan. En ja, dat is gewoon hartstikke leuk, weet je wel. Dat is gewoon weer net even iets anders als anders. Ja, en het liedje is gewoon een lekker uptempo liedje met een kleine vertraging erin. Maar gewoon lekker in het gehoor. Een oorworm noemen wij het. Nee, ik vind het... het is voor mij natuurlijk een eer als mensen nog steeds zeggen... Joh, je lijkt nog steeds op die Hazes. Alleen, we zijn natuurlijk nu al 10 jaar onderweg als Frans-Duits. En ik denk dat ik inmiddels wel mijn eigen stempel verdiend heb. Met mijn eigen genre, zo gezegd. Maar Hazes is nog steeds mijn grootste held. Dus als mensen mij daarmee vergelijken, vind ik totaal geen probleem. Nee, ik vind André Hazes vind ik gewoon echt de beste zanger nog steeds. De man die zong met zijn ziel. Fantastische liedjes, gewoon midden in het leven. En ja, dat doe ik ook wel. Gewoon lekker midden in het leven staan. Genieten van alles wat je mag hebben en wat je mee mag maken. Ja, en dan af en toe ook eens een liedje maken over wat je meemaakt in het leven en met vrienden om je heen. Het is gewoon belangrijk.